Ja, we zijn vandaag een workshop broodbakken aan het geven. En we hebben vandaag een groep dames en één meneer. Nee, dat zag ze er beter uit. Tot een mooi recht woordje hebben. Ja, dat Nonkebuske dat is ontstaan in de jaren 70. En dat zijn oude vakwerkhuisjes wat hier in het bos neergezet is. Om rust te creëren weg van de drukke maatschappij. Tegenwoordig is dat een stichting en hier werken bijna 70 vrijwilligers. En we doen er met z'n allen alles aan om het hier in stand te houden. En dan moest ook even de bakkers binnenkomen. Ja. Want dat is leuk. Doen hè. Kijk eens. De oven. Kijk eens aan, mooi schoon. En dan zitten we meten hoe warm die is van binnen. De bodem is nog 270 graden en het gewelf op 295. Zo, ja. We zagen het langskomen op Facebook. En, Ja, een groepsapp met leuke uitjes. vrouwen allemaal. En dan gooien we de uitjes in de app en iedereen die mee wil, die kan er mee. Dat is iedere keer iets anders. Een vlegbrood dat is eigenlijk gewoon een witbrood, maar dat geeft er dan een andere vorm. En waar ik het meeste met werk, dat is met 5 strengen. En dan werd dat gevlochten. En dan had men eigenlijk een gewoon witbrood wat heel luxe en heel mooi uitkomt te zijn. Iedereen weet wel wat vlechten is, hè? Dat doen we met 3. Dus we pakken hier de rechtse 3. Pak voor de rechter boete, die gaat eroverheen. En hier eronder. Dan had ze hier links er weer 3. Dan pak voor hier de boetenste. Ja, en zo krijgt men dus een vlegbrood. Het is in principe altijd met 3. Maar omdat ze er 5 had, schuift het elke keer op. Eerst rechts en dan als ze er links 3. En dat doen voor dat ook. Gewoon eigenlijk als bovenaan. Pak voor de uiteindes. Die kniep voor zo een beetje bij elkaar. En dat is ontzettend. Ja. Ja. Maar de sloerie doet het altijd heel goed. Je denkt die overbodem is dan op dat moment, als die gedwijld wordt, is die rond de 500 graden. Dus het maakt niet uit hoe vuil die doek is en hoe vuil dat water is. Zodra de sloerie er doorheen gaat, daar is die. Ja, precies, ja, dat is de sloerie. Maar het enige doel dat hij dus heeft is het as opnemen eigenlijk van de stenen, zodat je dat direct op de stenen kunt bakken. Oké. Dus iedereen heeft nou gelijk een ander idee bij de sloerie. De eerstvolgende keer als u dat woord hoort, dan is dat de sloerie. Het is heel goed voorbereid. En je krijgt echt stap voor stap krijg je uitgelegd wat je moet doen. Dus ja, als je het niet makkelijk zou vinden, dan gaat het ook goed. Dus voor iedereen is dit goed, ook voor kinderen denk ik. We zetten een warme bak, sorry. Oh. Halen we die even deze kant op. Oh. En of die getijgerd is. Dit is historie. Dit is, zo leefde men vroeger hier in Limburg. Men houdt niet een elektrische oven. We hebben een chansoven waar hout gestoken werd en waar de oven veel verwarmd werd. En op zijn gaar zijn kun je zo horen. Hij klinkt hol. Ja. We vinden dit stuk geschiedenis, wat hier is in Schinveld, in de Schinveldse bossen, vinden we erg belangrijk. Kijk, het voordeel van zo'n grote machine is dat je ook een hele badkuip vol beslag op kunt maken. Ja. Oh, en dat, ja, dat mag ze maar af. Ja. Alleen degene die hem kan dragen, die mag hem aflekken. Ja, dat heb ik toch wel.